Hallo allemaal, welkom to my channel Solo Epoxy Art. Kerstsfeer, kerstmuziek en we gaan kerstset maken. Ik zal werken met epoxy haars van Craft Resin, low viscosity, met de malen die ik op Amazon heb gekocht. Ik ga anijs gebruiken, kruidnageltjes. Ik ga gouden foilvlekjes gebruiken, kaneelstokjes en natuurlijk onze gedroogde sinaasappelen die ik zelf heb gedroogd. Ik heb mijn epoxyhaars al gemengd. En ik heb er een beetje al genomen voor mijn gouden lokken. En ik neem wat haars voor mijn gedroogde vruchten. En ik voel ze aan alle kanten, heel weinig, zodat er geen bobbels zijn. Ik hou echt van deze sfeer, van kerstmis. En met veel plezier maak ik cadeaus voor vrienden en familie. Heel graag. En nu zijn onze gedroogde vruchten en kruiden allemaal gesmeerd met de haars. Van alle kanten. En nu kunnen we beginnen. We gaan beginnen met onze gouden vlokjes. En ik giet haars rond de randen van de maal. Zodat de gouden vlokken in de maal terechtkomen. Van alle kanten gelijk. En nu onze tweede maal. Hetzelfde. Dat is plezant. Met kerstmuziek. Oh, ik doe dat graag. En nu is het tijd voor onze gedroogde vruchten en kruiden. En ik steek ze gelijkmatig in mijn maal. Om het ontwerp te maken. Van alle kanten. De randen van de maal zijn vrij los. En u kunt er kruiden en gedroogde sinaasappelen gemakkelijk in doen. Het is plezante knutselwerkje. Hier kunt u al uw fantasie gebruiken bij het ontwerp van uw set. Het is echt plezante werkje. Nu is het tijd voor onze kruidennagels. Deze bevochtigen we ook met de haars. En zijzelfde. Invoegen, insteken in de maal. En we doen hetzelfde met onze grote vorm. En we maken ook een ontwerp. Gewoon van onze fantasiekjes. En mijn kaneelstokje was groot.
en ik dacht dat het niet zou passen. Maar het paste perfect. Zie, die randen is groot genoeg. Nu onze sinaasappelen. Zo, nu onze hars warm is. Is een goede temperatuur voor onze bloemen te maken, voor 3D bloemen. Zie, de temperatuur is tussen 31 en 32 graden. Tijd om het witte pigment te mengen. Ik gebruik mijn eigen pigment. Ik heb een video op mijn kanaal over hoe je het kunt maken. En vergeet niet dat het wit pigment heel goed met de hars moet worden gemengd. Zo, nu giet ik mijn hars in de maal, maar laat niet helemaal over. Ik laat een klein beetje ruimte voor een tweede laag. Voor de bodem van mijn maal. Zo, mijn hars is 2-3 mm hoog. Niet meer, maar is meer dan genoeg voor 3D bloemen te maken. Vergeet niet, voor 3D bloem hebben we geen diepte nodig. Nu giet ik mijn hars in de pijpenbek. En we zijn klaar voor te schilderen, voor te tekenen. Zo, onze zakje is klaar. Leg het zakje opzij. En doe er een alcoholink in. En ik heb twee kleuren gekozen van alcoholink, van pinata en let's resin. Eén donker gele kleur en de andere een lichte geel kleur. Dus een kleuren van mijn sinaasappelen. En uit het zakje heb ik een klein stukje van 2 mm gesneden. Is ook meer dan genoeg. Laten we nu een spiraal tekenen. Ik neem een grote straal dan mogelijk is, omdat de hars dan naar het midden wordt getrokken. En nu onze tweede maal, onze tweede bloem, onze tweede spiraleke.
En nu zal ik luider spreken, omdat ik mijn gitaar gebruik. Kijk, ik gebruik geen vuurtoets. Geen vuurtoets, omdat ik de maal niet wil beschadigen. En ik gebruik geen alcoholspray tegen bobbels. Omdat van alcoholspray krijg ik een soort van gaatjes in mijn tekening. En ik wou dat ook niet. En nu kleine ontwerp voor onze bloemetjes. Bloemblaadjes vormend. En kijk nu. Mijn bloemblaadjes zijn geopend. Mijn witte pigment werkt. Ik ben erg trots van mijn witte pigment. Zo. En nu is volgende dag. En we maken de onderkant, de bodem van onze set. Ik gebruik een klein beetje Black Mica. Gewoon een beetje schaduweffect geven. En ik gebruik een chameleon powder van Let's Resin. En nu unmolding time. My favorite time. En kijk nu. Prachtig. Wat denken jullie? Het is echt prachtig. Kijk. De bladeren van mijn bloem. En de kleuren. Het is echt kleuren van sinaasappelen. Kijk. Het is een mooi kerstmiscadeau. Ik ben blij van deze bloemen. Echt waar. En vergeet niet de tweede schotel van molding. En voilà. Prachtige bloem. Wat vinden jullie? Ik vind het heel mooi. Bedankt dat je op mijn kanaal bent. Kijk naar mijn video en maak het verschil. Dada!